Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag ga ik jullie leren hoe ik mijn tomatensaus maak. Dit is een makkelijke manier zonder dat je meteen dure apparaten hoeft aan te schaffen. En ja, tomatensaus is natuurlijk een geweldige basis voor al je Italiaanse gerechten. Dus laten we beginnen. Voor deze tomatensaus beginnen we met verse, goed gekleurde tomaten. Je hebt verschillende soorten kleuren tomaten, dus of ze nou rood of geel zijn, dat maakt niet uit als ze maar rijp zijn. Het eerste wat we dan doen, is natuurlijk de kroontjes verwijderen. Nu gaan we de tomaten fijn knijpen. Dit kan met je handen, maar je kunt ook een aardappelstamper of pureerder gebruiken als je dat makkelijker vindt. Het doel is om zoveel mogelijk sap alvast vrij te maken. De volgende stap is om het geheel nu eventjes kort aan de kook te brengen. Dit zorgt er dan namelijk voor dat het sap nog wat beter vrijkomt. En dat is weer handig voor de volgende stap. Hoe lang precies, maakt niet zo heel veel uit. Een paar minuutjes is genoeg. Als de tomaten zijn gekookt, is het tijd om het sap eruit te halen. Dit zorgt ervoor dat de tomatensaus straks niet te waterig is. Dus we zetten het vuur uit en we gieten hem door een vergiet heen. Als je handig bent met afgieten, kan je het ook gewoon zo doen, maar ik vind een vergiet makkelijker. Dat scheelt gewoon heel veel gedoe. Dus het enige wat je dan hoeft te doen, is het geheel door het vergiet heen gieten. Oh, moet je oppassen dat je niet knoeit. Tomaten geven soms rotzooi als je knoeit. En dan laat ik zo het water er een beetje uit lekken. Kan heel even duren, maar we gewoon even geduld hebben. Het is nou niet zo dat het uren duurt. Nu we het tomatensap eruit gefilterd hebben, kunnen we overgaan tot dit geheel fijn malen. Dit doen we om er een mooie gladde saus van te maken. En ik zelf doe dit met een staafmixer, maar het kan ook bijvoorbeeld gewoon in een blender. Dus ik doe het dan eerst in de pan en dan pak ik de staafmixer erbij. Dan gaan we er met de staafmixer eroverheen. Het pureren doe ik eigenlijk gewoon totdat het echt een saussubstantie heeft. Je ziet vanzelf wel wanneer het goed vloeibaar is. Maar eventueel kan je ook nog dit beeld een beetje aanhouden. Nu hebben we het alvast fijn gemalen tomatensaus mengseltje met daarin nog de zaden en de schillen. En daarnaast hebben we ook natuurlijk hier nog het tomatensap over. Het tomatensap zou je eventueel nog op kunnen drinken. Het is niet zo zoet als tomatensap uit de winkel, want dat is altijd gezoet. Dus als je het op diezelfde smaak wil hebben, voeg dan even een zoetstof toe, zoals suiker, honing of wat zelf je eigen voorkeur heeft. Of geef het aan de kippen, dat doe ik ook wel eens. En deze tomatensaus, waar dus die zaadjes en schilletjes in zitten, die gaan we nou nog eruit halen. Dat hoeft niet per se. Sommige mensen die eten gewoon de saus met zaadjes en schilletjes. Maar als je het bijvoorbeeld op een pizza gaat verwerken, dan kunnen die zaadjes en schilletjes in de oven heel krokant worden. En dat vind ik zelf niet lekker, dus ik haal ze er nu gewoon eventjes uit. Daarvoor gebruik ik een roestvrij stalen vergiet en een lepel. En het enige wat je dan eigenlijk hoeft te doen, is gewoon alvast een laagje van die saus in je vergiet. En dan wrijf je eigenlijk die saus gewoon door het vergiet heen. En door dit dan een tijdje zo te wrijven, hou je op een gegeven moment alleen nog maar de zaadjes en de schilletjes in het vergiet over. En de saus gaat er heel mooi doorheen. Er zijn ook speciale apparaten die je kan kopen, die dit dan voor jou doen. Dat scheelt heel veel werk, maar die moet je wel kopen. Dus ja, dit is vooral voor mensen die het een keertje willen proberen. Of gewoon een keertje een kleine hoeveelheid willen verwerken. Want als je niet zo heel veel hebt, dan is het natuurlijk zonde om gelijk een heel duur apparaat te kopen. Zoals jullie kunnen zien, zorgt dit ervoor dat al het vruchtvlees er goed doorheen gaat, maar de schilletjes en de zaadjes heel mooi achterblijven. Nou ja, aan de onderkant kan je het ook goed zien. Het is eigenlijk gewoon een mooi glad tomatensausje wat je hier aan overhoudt. Om de saus te bewaren gebruik ik lege glazen potten of flessen met een blikken draaidop. Ik breng de saus aan de kook en stop hem daarna met behulp van een roestvrij stalen trechter in de fles. Ik doe dan direct de dop erop, eerst 2 klikken naar links en dan naar rechts heel goed dichtdraaien. En traditioneel gezien doen we er natuurlijk volgens het oude Italiaanse recept 1 basilicumblaadje per glazen pot op de bodem.
Als je het er kokend heet ingiet, dan zorgt dat ervoor dat het spul zelf natuurlijk steriel is, want het is kokend heet. En omdat het er kokend heet ingaat en vervolgens wordt afgesloten, zuigt het zichzelf vacuüm tijdens het afkoelen. In feite is het hierdoor, mits je het goed doet, dus steriel en vacuüm afgesloten. En iets wat steriel en vacuüm is afgesloten, is meestal ook wel heel lang te bewaren. Ik eet er zelf gewoon de hele winter door van. Ik heb zelfs nog tomatensaus van 2 jaar terug, die gewoon nog helemaal prima is. Hoe lang het precies te bewaren is, durf ik je niet te zeggen. Maar ik weet wel uit ervaring dat het heel lang goed blijft. En dan is het belangrijk om zo snel mogelijk die dop er goed op te doen. We draaien 2 klikken naar links. En dan in één keer heel goed strak naar rechts vastdraaien. En dan kan je ervan genieten, zodra je er zelf zin in hebt. Natuurlijk zijn er van die speciale machines die het makkelijker maken, maar deze methode is perfect voor beginners die het gewoon eens zelf willen proberen. Het is op deze manier betaalbaar en je kunt gewoon het hele jaar genieten van de smaak van je eigen tomaten. Het is wel handig om er ook een datumpje op te zetten, heb ik gemerkt. Ik heb zelf verschillende flessen van verschillende jaartallen. En ik durf je niet meer te vertellen welke nou van 2023 is, welke van 2022 enzovoort. Dus ja, tegenwoordig hou ik dat wat beter bij en zet ik er ieder jaar netjes een stickertje erop. Dus dat raad ik heel sterk aan. Hartstikke bedankt voor het kijken. In de toekomst ga ik natuurlijk nog laten zien hoe ik hier pizza's van maak, lasagne en allerlei verschillende andere recepten. Dus ik zou zeggen, abonneer je op Jaspers Moestuinmagie en hopelijk tot de volgende keer.